De retailer is nu alleen nog maar met fashion, of tenminste een fashion retailer is met fashion based. Wij zien een toekomst waarin retailers, waarin die grens vervaagt en waarin zij ook op andere markten gaan opereren. Dus waarin ook wonen centraal kan komen staan. En vanuit die gedachte, ja, waarom heeft Albert Heijn niet de mogelijkheid aan om een abonnement af te sluiten waarin jij voor een jaar lang aangeeft daar je producten te gaan bestellen, waardoor Albert Heijn aan de voorkant alweer grootschaliger kan gaan inkopen en meer risico's kan nemen en weer de discount kan geven aan jou voor je product. Ook de distributie waar we eerder al over hadden, hè, die nu nog vaak verliesgevend is, kunnen op die manier met elkaar gekoppeld worden. Dus de Aldi kan samen met de Albert Heijn en met de Jumbo in één vrachtwagentje de straat inrijden en daar vandaan iedereen gaan bedienen. Nou, uiteraard hebben we ook nog gekeken naar de risico's die er mogelijk aanwezig zouden kunnen zijn. Die hebben we geprobeerd te ondervangen. Nou, allereerst wat wij hebben gezien, wat een risico zou kunnen zijn, is dat in de basis mensen denken, als het nog heel klein is het model, we zijn niet uniek genoeg. Hè? Die Zara Home inrichting, die heeft de buurvrouw ook en de overbuurvrouw ook. Dus daarom is het wel heel belangrijk dat wij op korte termijn veel schaalgrootte krijgen, dus heel veel verschillende merken eronder kunnen hangen, dat mensen maximaal kunnen kiezen. Nou, debiteurenrisico, dat is ook aanwezig. Hè? Kunnen mensen het uiteindelijk nog wel betalen, maar ja, dat is uiteindelijk niks anders dan bij alle bedrijven. Je verdisconteert dat gewoon in je abonnementskosten. Nou, en de schaalgrootte benodigd, nou, zoals we eerder al aangegeven, dat is al echt een essentieel onderdeel voor zowel de leveranciers. Hoe meer diensten aan elkaar gekoppeld kunnen worden, hoe lager de kosten kunnen zijn. En hoe lager de kosten kunnen zijn, hoe lager ook weer de abonnementen kunnen zijn en hoe groter het aanbod weer kan zijn. Tot slot, voordat we naar de vragen gaan, wil ik daar nog echt aan toevoegen van de gedachte dat je met vastgoed bijvoorbeeld, hè, dus dat een consument bij het huren van een huis een keuze kan maken of zijn interieur van Zara, Hennis & Mauritz of Gucci bestellen, dat kan. En na 5 jaar kunnen ze daar afscheid van nemen en kunnen ze een andere module bij een andere retailer afnemen. En dat is iets wat, als je ook naar de sheet kijkt, dat kan dus naast een aantal andere modules. Want Netflix, hè, dat is ook een abonnement wat je afsluit.